Vooral ook een speciaal woord van welkom aan de aanwezige veteranen, familieleden en nabestaanden van getroffenen. Ook aan het einde van het herdenkingsjaar 80 jaar vrijheid is het, zoals we dagelijks in het nieuws zien, helaas nog steeds nodig om stil te staan bij vrede en vrijheid. 15 augustus 1945 betekende het einde van de Tweede Wereldoorlog. Door de bombardementen op Hiroshima en Nagasaki capituleerde Japan. Dit betekende ook het einde van de Japanse bezetting in het Nederlandse overzeese gebied. Charles Koelmaat uit Schoondijken, 65 jaar. Petrus van den Hemel uit Aardenburg, 64 jaar. Jannes van Houten uit Oostburg, 40 jaar.